Voetbal dan. Luc de Vroe is 2 dagen in dienst als sportmanager van Club Brugge. Vandaag riep hij de pers bijeen om zijn visie uit de doeken te doen. De Vroe is van plan de spelers kort op de hielen te zetten en de ziel van Club Brugge terug te vinden. Luc de Vroe geeft zichzelf 6 weken om Club Brugge te analyseren en te evalueren. Ik denk dat dat voor dit seizoen zich zal moeten beperken tot details. En of dat dan iets zal bijbrengen of niet. Die groep is gegroeid. Je ziet ook, de Cedo doet zijn stinkende best. Maar het blijft met hoogtes en laagtes gaan. Er is geen constante bij Club Brugge en dat hebben de andere ploegen ook door. Als we hier vroeger met Oostende kwamen of zelfs als je vorig jaar de eerste keer naar hier kwam. Dan was het met een klein hartje de tweede verplaatsing. Maar nu denk ik dat er geen enkele club nog schrik heeft om naar Club Brugge te komen. Eind maart wordt de trainerskwestie geëvalueerd. Ondertussen wordt werk gemaakt van de transfers met een voorkeur voor de Belgische markt. Belgisch talent, daar blijf ik in geloven. Dus ik blijf erbij. Als je de liefde thuis vindt, moet je ze niet elders zoeken. Dus ik denk dat dat op dit gebied ook zo is. En het is natuurlijk ietsjes makkelijker om als jong talent over te breken in een kleinere club. Maar neemt niet weg dat men het... Het is toch verrassend dat in Nederland een hoop spelers wel een kans krijgen. De Vroe wil net als in Roeselare de spelers van kort bij volgen. Ik heb geen contacten met de onderwereld, ik heb geen contacten met discotheken, maar toch weet ik waar dat ze zitten, wanneer dat ze geweest zijn. En ik denk dat de voetbalwereld is een kleine wereld hoor.